dat je weer kijkt naar een nieuwe weekvlog. Het is vandaag 11 juni. En ik kom echt net thuis uit school. Ik dacht dat het vandaag veel kouder zou zijn. Dus ik was mijn jas aan. Ik krijg heel vaak de vraag van welk merk die is. Maar is van het merk Jot. Just over the top heet het of zoiets. Maar als je dat gewoon intypt op Google, dan vind je hem denk ik zelf wel. En ik had deze trui aan van G's Louise. En ik heb de hik. En ik ga vanavond dansen. Ik heb er zoveel zin in. Oh my god, ik kan echt niet wachten. En deze schoen had ik aan. Dit is natuurlijk de eerste keer dat mijn weekvlog op maandag online komt. Dus ik ben heel benieuwd of die zeg maar even vaak en snel wordt bekeken als op zondag. En Keer vertelde vandaag dat ze vond dat ik in mijn vorige week vlog echt veel te veel praatte. Dus ik ga proberen wat minder te praten en wat meer dingen te laten zien in deze week vlog. Dus, ik ga, weet ik niet doen. In ieder geval de camera uitzetten. Ik heb me even omgekleed. En het is echt super herrie buiten. Dus ik doe even het raam dicht. Maar ik heb me even omgekleed. Ik heb gewoon dit shirtje aan. Met die, je ziet het niet, maar gewoon met dat Young Gun achter op mijn rug. Gewoon een zwarte sportlegging. Want ik zei natuurlijk vorige week dat ik even kleding moest bestellen. Om te sporten. Maar dat heb ik niet gedaan. Want ik wilde iets van Gymshark bestellen. Maar het duurde dan maar heel erg lang voordat het binnen was. Dus had ik het niet voor vandaag. Bla bla, allemaal zeik. Maar goed, ik ga van de week gewoon even rustig op mijn gemakje kijken. Misschien even in de stad passen en zo. Want ik vind het altijd wel fijn om sportleggings te passen, zeg maar. Ik weet nog niet wat ik met mijn haar ga doen. Want de knot valt steeds zo snel uit. Maar ik denk wel dat het gewoon alsnog een knot wordt. Ik moet wel even kijken welke schoenen aan. Zo, welke schoenen ik aan ga doen. Waarom krijg ik die kast niet open? Want ik heb. Waar zijn mijn gympen? Waar zijn mijn gympen? Staan die misschien onder mijn bed? Staan ze onder mijn bed? Oh ja. Ze ligt onder mijn bed. Ik denk namelijk dat ik gewoon deze gympen aandoe. Deze valt lekker op. Nee, maar ik heb wel die dansschoenen natuurlijk. Maar ik denk niet dat ik die ga aantrekken. Ik ga even mijn haar doen. Want hier ook een scheidje van. Ik ga denk ik gewoon even weer natuurlijk een laag knot in doen. Maar even een ander elastiekje denk ik. Want oh ja, top. Even een ander elastiekje pakken. Zo. Ik moet ook echt weer even een nieuw setje met bruine elastiekjes komen. Want deze is echt helemaal uitgelubberd. Dus, maar moet ik even een nieuw setje van kopen. Maar ik ga dus dansen. En ik denk dat ik gewoon deze schoenen aantrek. En ik heb er echt super veel zin in. Ik ga even mijn schoenen aantrekken. Dit wordt dus weer de eerste keer dat ik ga dansen sinds anderhalf jaar. Maar ik heb er wel echt super veel zin in. Ik hoop trouwens wel dat ik het nog kan en niet verleerd ben ofzo. En ze filmen ook altijd in deze groep. Maar ik hoop niet dat ze vandaag gaan filmen. Want aangezien ik erin zit, zal het niet zo'n heel best filmpje worden dan. Niet dat ik niet kan dansen, maar ik heb het al zo lang niet gedaan. Het grootste waar ik ooit heb gestaan was toen Ahoy. En dat was zo gaaf. Het was zo bizar ofzo. Gewoon, als je daar al die mensen ziet staan, dat was wel echt heel erg gaaf. Ik ga nu op Jane wachten en dan ga ik eindelijk weer dansen. Ik heb er zoveel zin in. Trouwens bij Danscreatie. Hiervoor danste ik bij Interstate. Nu ga ik naar Danscreatie. Voor de mensen die me vorige week vlog hebben gezien. Ik heb nu dus niks met mijn wenkbrauw gedaan. Alleen een beetje wenkbrauw gel erin gedaan. Maar dit is gewoon nog van het verven. Ik zal wel eens bijhouden hoe lang het eigenlijk zo mooi blijft. Of hoe lang het zeg maar zo blijft zitten. Ja, ik kom. Goedemorgen allemaal, het is vandaag dinsdag 12 juni. Want in mijn vorige weekvlog heb ik overal bijgeschreven dat het juli was, maar het is juni. Ik kom echt net uit mijn bed, net uit mijn bed. Ik heb even in mijn bed gelegen, ik zit nog in mijn badjes. Ik heb wel even wat mascara opgedaan. En maar ik moet mijn haar nog doen, ik heb wel gedoucht. En ik ga zo meteen voor een uurtje naar school toe. Want zit mijn hand nou op het geluid? Ik hoop het niet. En als het wel zo was, sorry, het is dinsdag.
ik moet zo meteen voor een uurtje naar school toe. Want ondernemen is uitgevallen. Dus ik heb alleen maar AFP. En dan uit school ga ik met Charles sporten. En vanavond ga ik leren. En ik ga vanavond mijn koffer inpakken. Want ik ga helaas niet op vakantie. Maar morgen heb ik mijn praktijktoets. En dan moet ik allemaal spullen meenemen. Dus dan ga ik ook even laten zien wat ik daar allemaal voor meegenomen. En Julia is echt mijn redder. Want eerst zou mijn moeder met me meegaan. Maar we gaan benen of oksels harsen. Maar mijn moeder dacht dat haar beenhaar wat sneller zou groeien dan dat het eigenlijk echt deed. Dus het beenhaar was te kort. Dus ik heb Hugh gisteren geappt en zij kon mee en ze wilde mee. En ze had beenhaar of okselhaar, weet ik wel wat ze had. Maar ze gaat hier gewoon mee. Super chill. Dus ik hoop ook dat het genoeg is, zeg maar. Of dat het haar lang genoeg is. Dat ik dat gewoon kan doen. Maar ik heb echt een dikke kop als ik zo lig. Oh my god. Oké. En ik kreeg in mijn vorige week nog ook de vraag welke mascara ik gebruik. Maar dat is gewoon deze. Die van Maybelline, de Rocket Volume Express mascara. En dan gewoon in het zwart. En voor mijn wenkbrauwen gebruik ik dit setje. Alleen zoals je kan zien is die helemaal leeg. Echt, daar zit nog een mini beetje. Maar elke keer als ik bij de kruidvat ben, hebben ze hem niet. Het is echt super ruk. En ik heb een pakketje gekregen, dus die ga ik even laten zien. Dit merk, Ibiza Ice, had me een bericht via Instagram gestuurd of ik het leuk vond om een pakketje te ontvangen. En dat vind ik altijd leuk, tenzij het dingen zijn die niet echt bij mij passen. Maar aangezien dit wijn is en ik wijn hartstikke lekker vind, past dit wel bij mij. Dus ik ga deze even openmaken en aan jullie laten zien. Even kijken hoe dit open gaat. Oh, maar ik wil die mooie sticker niet kapot maken. Oké, sticker is heel. Zo denk ik. Eens even kijken. Hey Fleur, ik wil even kwijt dat je leuke vlogs maakt. Hopelijk vind je de Ibiza ijs lekker. Geniet ervan. Groetjes, Davy. Super lief kaartje. En dit is dus hoe je het schrijft. Dat merk gewoon Ibiza ijs. En ze hebben ook een Instagram pagina. En volgens mij ook een website. Maar die doos ziet er echt best wel mooi uit. Vind ik. Even kijken. Er zit dus een kaartje bij. Al hun informatie. En een boekje met. Ja, dit zijn volgens mij de twee soorten die ze hebben opgestuurd. Als het goed is. En er staat hier nog gewoon wat informatie erover. Oh, superleuk. Oh, het is wel een beetje losgeraakt. Maar ik zal het even goed doen. Dit zijn de twee soorten wijn die ik heb gekregen. Echt super leuk. Dit is de sparkling wijn met lychee, lime en lemon. En dit met pomegranate. Super leuk. Je kan het toch beter vanaf de andere kant doen? Nee, wacht even. Wacht even hoor. Ja. En nu? Wat heb je met je uitlaat gedaan, Fleur? Dat ding is zo vies. Oh my god. Ik moet echt een keer mijn scooter gaan schoonmaken. Is die nou op? Nee, hij moet zo. Helemaal niks van. Doe eens? Ja, doe eens aan. Hij staat aan. Toch? Je hebt maar 1,1, Fleur, had je. Oh my god. Ik snap wel dat Niels en Shark er bijna in drukken. Oeh, nu gaat hij bijna ontploffen. Nee. Nu moet de voorkant nog. Misschien gaan we zo meteen ook wel een stuk harder eindelijk. Ja, dit is echt heel erg. Dan moet je deze even instellen. Oh, ik dacht dat ik een 2.1. Moet die 2.1? Huh? Moet deze 2.1? Ja. Altijd handig. Sure, bij de hand. Die is gewoon goed, of niet? Oh, 1.5. Nee, dus. Klaar. Top. Ah, wacht maar. Ik durf niet. Waar zijn je profieltjes? Heet dat zo? Jongen, als je mij niet had, hè? Dat was denk ik. Maar echt oprecht, mijn band was dus maar 1.1. Ja. En hij moet 2.8. Ja. Nee, 2.5. Nou, jongens, voorband 2.1. Achterband 2.5.
Oké, ik ben niet twee sporten uit school, want ik zou met Char gaan, maar die had geen zin. Dus ik ga vanavond met mijn moeder mee sporten. Dus ik ben nu gewoon lekker thuis. Ik ga even mijn koffer inpakken, want ik heb morgen natuurlijk mijn praktijkexamen. En daar moet ik heel veel spullen voor hebben. Dus die ga ik heel even inpakken. De koffer die ik voor school altijd gebruik is deze van Soet Soet. Hij is wel een beetje vies geworden hier achter, maar van Soet Soet in zo'n turquoise kleur. En dit is zo'n handbagageformaat. En die is echt super chill voor school. Dus ja, even kijken hoor. Ik ga eerst even alle handdoeken erin doen die ik nodig heb en zo. Even kijken, want ik heb hier ook een tas met allemaal handdoeken. Oké, als eerst mijn stoelhoes. Dat is gewoon zo'n bedovertrek ding, maar die heb ik ook nodig. Dus die gaat in mijn koffer. Zo, dan een grote handdoek. Uit ergens. Daar loopt weer een spin. Oh my god, eeuw. Ik schrok mijn eigen dood. Zie je het? Oh my god, je gaat echt niet weer in mijn kleren. Ik ga je doodstampen. Eeuw. Oh my god, ik schrok mijn eigen echt helemaal dood. Oké. Oké, dan is dit allemaal klaar. Want dit is misschien niet zo heel erg interessant om te zien wat voor handdoek ik meeneem. Oké, deze zit wel echt heel erg extreem vol. Oké, nou ja, boeien. Dan dit vak. En daar heb ik als eerst dit ding voor nodig. En dit is zeg maar voor ons harspatronen. Oh, hij is wel echt heel erg vies ook. Die moet ik misschien even schoonmaken. Hier. En dan het snoer, want zonder snoer kom je niet heel ver, denk ik. Of nou, dat weet ik eigenlijk wel zeker, dat je zonder snoer niet heel ver kan. Oké, dan even kijken. Dan alcohol om te desinfecteren. Koelingsgel van dat aloe vera of lavendelpoeder. Olie. En oh nee, ik dacht dat het gelekt. Maar dat is niet. Of wel? Oké, misschien moet ik er even een zakje omheen doen. Voordat die zak wel gaat lekken. Zo. Olie. Ik moet met twee harspatronen mee. Oké, hier zit die groene in. Dat is helemaal top. En welke zit hierin? Ook groene. Ja, maar deze is bijna op. Dus dan neem ik denk ik die roze mee. Watjes. Even kijken jongens. Wat ik allemaal nodig heb nog. Hier zijn mijn harspatronen. Oh, ik heb nog één groene. Neem ik wel voor de zekerheid even mee. Want stel nou dat het opgaat of zo. En ik had toch ook nog een roze? Of ben ik nou gek? Want ik heb hier nog wel een roze. Maar die is dicht. Als het goed is, heb ik nog een open roze. Ik maak er echt een super zootje van, maar oké. Oh ja, wel. Hier heb ik nog een roze. En het verschil zeg maar tussen de groene en die roze is. Roze is voor de gevoelige huid en die groene is voor de normale huid. Dus, oh wacht, die roze doe ik even hierin. Zo. Dan harstrips uiteraard. Er moet hier nog iets van mee. Handschoentjes. Oké. Als laatste een pincet.
Oké, ik heb nu dus voor het eerst soort van een beetje mijn Marsha-planner ingevuld. Omdat ik volgende week toetsweek heb. En het werd echt chaos gewoon in mijn hoofd. Dus ik heb nu even mijn toetsen opgeschreven. Of ja, mijn toetsen wanneer ik die heb. Ik weet alleen ondernemen en AFP niet wanneer ik die heb. Maar dan staat dit er gewoon al vast. Want de 25e heb ik mijn autotheorie. Dus daar wil ik ook even goed voor leren. Vrijdag natuurlijk gewoon stage. Hoi allemaal, het is woensdag. Ik heb net school gehad. Ik ben alweer thuis. Vanmorgen was ik super zenuwachtig. Want ik had vandaag mijn praktijkexamen, mijn laatste. Was harsen, masseren en scrubben. Ik doe namelijk schoonheidsspecialistenopleiding. Dus vandaar dat voor mij een toets is. En ik had Jill meegenomen. Ze was zeg maar een soort van mijn reddende engel. Omdat ik niemand anders had. Of nou, mijn moeder zou dus meegaan. Dat heb ik al allemaal verteld. Oké, goed. Jill zou dus meegaan. We dachten dat haar haar lang genoeg was. Maar dat was dus niet zo. Dus zij werd afgekeurd. Dus ik heb nu een 5,3. Als ik wel had kunnen harsen, had ik waarschijnlijk iets van een 8 of een 9 gehad. Dat is zelfs wel jammer. Maar ik sta alsnog een 8 gemiddeld. Dus ik vind het wel prima. 5,3 vind ik op zich nog wel oké, weet je. Ik had echt verwacht. Ze zei van, ik mocht dan niet harsen. Mijn model was afgekeurd. Maar ik mocht wel masseren. En ze zei van, je kan sowieso geen voldoende meer halen. Dus ik had eigenlijk al gerekend op een 3. Maar ik had uitgerekend, als ik een 5 haal, sta ik alsnog een 8 gemiddeld. Dus nu ook gewoon. Ik stond eerst 9, nu 8. Prima, ik laat het lekker zo staan. Ik ben hartstikke blij met een 8. En ja, het is vandaag ook de dag van de examenuitslagen. Mijn nichtje Kiki is geslaagd. Mijn neefje Eddie is geslaagd. Superleuk. Ik heb nog wel een paar andere mensen die examens hebben. Dus die wachten nog op de uitslag. Charlotte's zusje die wacht op de uitslag. Eep wacht op de uitslag. Die is waarschijnlijk wel geslaagd. Zeg maar, want je kon het al een beetje zelf uitrekenen. Maar het is natuurlijk niks zeker. Dus die wacht ook nog op de uitslag. Julia, die vandaag mee was, krijgt ook vandaag de uitslag. Alleen die wordt pas om 4:30 gebeld. Maar ik denk wel dat ze allemaal geslaagd zijn. Dus ja, daar ben ik echt heel erg benieuwd naar. Ik ben in ieder geval super blij voor mijn nichtje en mijn neefje. We gaan volgens mij vanavond ook naar mijn nichtje toe. Want mijn oom en tante geven een soort klein feestje. Dus volgens mij gaan we daar naartoe. Eigenlijk moet ik leren. Maar dit is natuurlijk veel leuker. Dus daar ga ik me straks even voor omkleden. Want ik heb nu gewoon dit simpele blauwe shirt aan van de Zara. En mijn flare. Want ik had natuurlijk die toets. En dat was het enige. Zeg maar, ik had eigenlijk een jasje aan. Mijn praktijkjasje. En dit eronder. Ik vond het toch niet zo boeiend. Ik ga me dan wel even omkleden. En ja. Zal ik het even laten zien wat mijn moeder bij de kruidvat heeft gehad. Want er zijn nu van die acties. Van die 1+1 acties. Het is altijd wel chill. Dus zal ik even laten zien. Want volgens mij lopen die volgende week ook nog. Dus misschien dat jullie er ook nog iets aan hebben. Dus dat zal ik eerst wel even laten zien. Dus even kijken. We hebben altijd deze zonnebrand van Australian Gold. Die was nu 1+1. Dus daar heeft mijn moeder er 2 van meegenomen. Oh, ik ben helemaal bij het adem. Sorry. Dit is zo'n spray gel, zeg maar. Waar je dan iets sneller bruin voor wordt. Factor 10, niet heel hoog, maar die gebruiken we altijd alleen als we echt al wat bruiner zijn. En dan gewoon nog een normale zonnebrand in 30. Dan die shampoo die ik altijd gebruik van L'Oreal, die was nu ook 1+1. Conditioner gewoon hiervan. En de shampoo. En ik gebruik hem nu ook en we hebben boven nog een setje staan. Die hadden we al gekocht. En deze zijn echt super chill. Maar dit hebben we zeg maar alvast een beetje als voorraadje voor vakantie. Dan deze 2 crèmes. Deze gebruikt mijn moeder. De oil in milk voor krullend haar. Want mijn moeder heeft ook krullen. Deze gebruik ik soms ook wel eens. Maar vooral die mijn moeder gebruikt deze. En ik gebruik vooral deze. Ook weer die zeg maar bij die shampoo van die collectie. En hij staat daar. In mijn kamer ook. Haha. En die is echt super chill. Dus die is ook alvast zeg maar als extraatje. En nieuwe tandenborstel, die is wel voor nu. Want ik had echt een nieuwe tandenborstel nodig. Mijn tandenborstel kon echt niet meer. Het leek wel alsof het heel de jungle zich ermee had gewassen of zo. Het zag er echt niet uit. Ik heb eindelijk een nieuwe wenkbrauwpoeder. Deze heb ik dus. Bij die ander was het helemaal afgegaan. Ik ga hem even pakken, die ander. Dan kan je even het verschil zien hoe het eruit zag. Kijk dan, dit kan toch niet meer. Het dekseltje zit er niet meer op. Dit is er helemaal uit. Hier zit zeg maar ja, van die dingetjes in. En even kijken, hoop ik niet dat ik hem nu een krasje ga maken. Kijk, hij is nog helemaal mooi en nieuw. Oké, ik heb hem even omgekleed en dan gaan we zo meteen naar mijn nichtje toe. Ik ga er niet filmen.
Mijn camera ga ik ook niet meenemen, want er is daar ook gewoon familie en zo die denk ik niet op beeld willen. Ik heb dit shirtje aan van Gise Louise en gewoon nog steeds mijn flare. En ik heb even nieuwe elastiekjes besteld, want ik heb altijd van die invisibles. Maar, oh, ik ben helemaal buiten adem. Ik heb altijd van die invisibles, maar ik heb er nu nog maar 2. Ik ben er 4 kwijt. Dus ik heb even nieuw besteld. Even kijken of je het kan zien. Deze heb ik besteld, een beetje een lavendelkleurtje en een licht roze. Dus die komen... Oh, ik heb er nog één gezond. Dus die komen morgen als het goed is binnen. Heb ik eindelijk weer nieuwe elastiekjes. En ik vond die kleurtjes wel leuk voor de zomer. Dus ik ga mijn schoenen aantrekken en dan gaan we naar mijn nichtje toe. Eep is trouwens ook geslaagd. Super goed en super leuk. Goedemorgen, het is vandaag donderdag. En het is nu 10:50. En ik hoef pas om 12 uur naar school toe. Ik ga even ontbijten, want ik heb echt mega veel trek in het bolletje met Nutella. Nutella is echt kapot lekker. Maar dat ga ik even eten en even een yoghurtje gewoon met, hier zit aardbei in. En dan even kijken of Char naar school gaat, want die voelde zich gisteren niet zo lekker. Maar ik denk wel dat ze naar school toe gaat. De telefoon zit in de oplader, want die was ik vannacht weer vergeten op te laden. En ik was gisteren natuurlijk naar mijn nichtje geweest. Kiki die was geslaagd, was heel erg gezellig. Isa, mijn andere nichtje, was er ook nog. En we gaan dus binnenkort, superleuk, gaan we met z'n drieën een video opnemen. Dus als jullie nog leuke ideetjes hebben voor met mijn 2 nichtjes op te nemen, moeten jullie dat even achterlaten. Ik heb zelf wel wat ideetjes, maar ik weet nog niet of zij het natuurlijk ook leuk vinden. En ik heb het echt heel erg warm met deze trui. Ik dacht dat het veel kouder zou zijn. Maar oké. Ik hoef vandaag en even denken hoor. Vandaag, maandag en woensdag zijn mijn laatste schooldagen. Dinsdag ben ik vrij en donderdag heb ik alleen maar een visagietoets en dan ben ik ook klaar. En dan gaat Dagmar met me mee als model. Dus ik hoef eigenlijk nog maar 3 dagen naar school. Super chill. En dan nog morgen stage lopen. Volgende week, dus de 22e die vrijdag. En dan 28, 29 juni. Dus donderdag en vrijdag. En de 29e daarna is shopping night. En Keir en Char moeten ook allebei tot 8 uur stage lopen. Dus dan gaan we gezellig met z'n drieën de stad in. En lekker wat eten. Want Char die zit, zeg maar, ik weet niet of mensen de stad in Den Haag kennen. Maar je hebt de nieuwe passage. Daar lopen Kirsten en ik stage. En dan heb je Venestraat, dat is de grotere Douglas. En daar loopt Char stage. Die Douglas heeft ook een roltrap en sowieso groot is die. Dus zij loopt daar stage, maar we moeten allemaal tot 6. Dus dat is wat chill. Ik hou ook echt van super dikke Nutella. Ik ben thuis uit school en het pakketje van Douglas is naar binnen gekomen. En ik had dus deze 2 paar elastiekjes besteld. Een beetje een baby roze kleurtje. Deze vond ik wel leuk. En dan een beetje zo'n lila lichtblauwe kleurtje. En die vond ik wel heel erg leuk voor de zomer. Dus deze 2. En dan kreeg ik nog, even kijken, deze 2 geuren erbij. Voor mannen, dus die ga ik morgen aan Miel geven. Ik was helemaal vergeten dat ik mijn wenkbrauw nog wil waksen of harsen. Dus dat ga ik nu doen. Dus ik heb even zo'n dingetje gepakt. Dus gewoon zo'n harsstrip speciaal voor je gezicht. Een schaartje, want die is natuurlijk te groot om op mijn hoofd te plakken. Dus die ga ik even knippen. En gewoon zo'n spoelie. En even een spiegel. En ik ga ondertussen even een vlog kijken van Rosa en Sophia. En moet ik zometeen ook nog even mijn pincet pakken, want dan kan ik een paar hartjes weghalen. Maar hij zit nog in mijn koffer van school. Misschien dat ik even een ander heb liggen, maar oké. Ik ga gewoon, wat ik altijd doe is ik knip hem eerst. Oh, ik ben zo lui, ik lig echt gewoon op het. Ik knip hem eerst altijd gewoon door het midden. Zo. Heb ik hem door het midden en dan gebruik ik de ene kant voor de ene kant en deze kant voor de andere kant. Dan, en nu wil ik zeg maar voornamelijk hieronder weghalen. Boven hoeft nog niet echt. Ga ik wel doen hoor, maar het hoeft nog niet echt per se. Oké, ik ga even inzoomen. Kijken of ik dan misschien iets beter kan zien. En dan even kijken hoe lang die moet. Vanaf hier ongeveer tot daar. Meet ik hem gewoon een soort van op. Dan knip ik hem weer af. En dan knip ik altijd even dit hoekje zo. Dit hoekje knip ik eraf omdat hij anders, ja,
gewoon een beetje raar. Maar dan past hij nu zo precies perfect zo in het boogje, als het goed is. Nou, alsof het ervoor gemaakt is. Wat ik dan doe. Deze leg ik heel even op mijn laptop, die andere. Want ik weet niet eens of je het goed kan zien, maar ik ga het zo meteen nog even zien. Ik plak hem echt eronder. En als er haartjes tussen zitten die je niet daar wil hebben, haal je die even weg. Ik weet niet eens of jullie mij kunnen horen. Oh, dit ziet er heel erg smant uit. Maar zeg maar, ik weet niet of ik even dit goed kan zien. Maar dat hebben we nu zeg maar echt meegeplakt met hoe ik hem wil hebben. Alsof je een soort van die speciale wax ervoor gebruikt. Ga ik hem aanduwen. En dan ga ik zeg maar vanaf deze kant trekken zo. Strak trekken en dan in één keer trekken. Hoi allemaal, het is vandaag vrijdag en ik heb het echt super warm, het is echt heel erg benauwd buiten. En ik ben terug van stage, het is nu 5:30. Ik ben lekker terug van stage. Het thema was vandaag roze, zoals ik gisteren al vertelde. Dus ik heb dit roze blouseje aan van de Zara, die heb ik nog nooit eerder aangehad in de video. En er zit heel erg leuks. Ik heb namelijk een pakket binnen van Naked. Ik mocht weer 4 items uitzoeken. En ik heb weer een kortingscode voor jullie. Dus die moet je zeker gebruiken. Ze hebben ontzettend leuke bikinis, jumpsuits, rokjes, broekjes, alles. Voor de zomer. Ik krijg er 20% korting op. En bij Naked is dat best wel veel. Je hebt er niet zeg maar alleen items van Naked. Je hebt ook gewoon Nike en dat soort dingen en zo, weet je. Dus als je een champion trui, Nike trui, Nike legging, Adidas, Love Stories hebben ze volgens mij ook. Zeker even kijken. Ik ga hem even openmaken en de items laten zien. Ik weet niet of ik het nu al ga passen. Ik denk het wel, want ik ga vanavond naar Char toe. Maar het is pas 6:00. En ik ga denk ik rond 7:30 of zo. En Char moet langer tot langer stage lopen. Dus ik ga hem even openmaken. Beter. Oké, ik mocht dus 4 items uitzoeken. Heb ik ook gedaan. Even kijken. Het was best wel lastig, want heel veel was uitverkocht in mijn maat. Maar laat ik maar, oh my god, beginnen met dit. Dit is zo'n soort bralette BH. Die heb ik gekozen in een maatje XS. Even kijken. Ik hoop dat die past. Want zeg maar qua grootte heb ik een S nodig. Want dit is best wel klein. Maar qua omvang dacht ik, ja, je kan dit verder niet verstellen. Dus ik neem maar gewoon een XS. Zoals je ziet is die vrij pikant. Hij is hier met kant en hier is het doorschijnend. Zo, het leek alsof er een gat was, maar er is mijn kettingtje die doorheen schijnt. Maar hij is gewoon heel erg doorschijnend. Deze ga ik niet passen in een video. Snap jullie denk ik wel. Deze is normaal. Ik ga heel even de telefoon opzoeken. Deze is normaal 19,95. Maar ik heb hem dus gekregen. Maar met de kortingscode kan je dus 20% korting krijgen. Ik zal zo meteen even opzoeken wat ook weer precies de kortingscode is. Maar die dus. Die ga ik zo meteen even passen. Dan heb ik een badpak besteld. Want ik vond deze gewoon echt super gaaf eruit zien. Kan ik jullie niet even wat hoger neerzetten? Ik ga even improviseren. Beter, denk ik. Hoop ik. Dat is een badpak, een groene. Deze heb ik ook in een maatje XS besteld. Want badpakken vallen altijd best wel gek, vind ik. Het is echt een super mooie kleur. Oh my god, ik vind die kleur echt bizar mooi. Maar het is deze. En hij heeft een hele diepe uitgesneden V-hals. En dit is ook heel hoog uitgesneden, zeg maar. Dat is zo'n kut-oud broekje, dat volgens mij. Ik weet het niet. En de achterkant ziet er zo uit met strikjes. Hij heeft dubbele bandjes en dan zo op je rug. Ik weet nog niet of ik deze ga laten zien in de video. Het ligt er even aan hoe die staat. Materiaal voelt wel echt super dik en goed aan. Zeg maar ook 2 laagjes, zeg maar. Er zit verder geen vulling in of iets. Het is echt alleen stof. Maar
Maar dat vind ik eigenlijk wel chill bij bikinis. Of badpakken. Dit is mijn eerste badpak ooit trouwens, maar oké. Okay. Ik ben echt heel erg benieuwd hoe die staat. En dit is dus het kleurtje. En ik denk dat het echt super mooi staat als je bruin bent. Normaal kost dit badpak dus €33,95. Tenzij je natuurlijk mijn kortingscode gebruikt. Oké, dan heb ik nog twee jumpsuits. Over deze roze twijfel ik heel erg. Ik heb hem besteld in een maatje 32. Maar ik vond hem heel leuk staan. Maar ik twijfelde heel erg of hij bij mij leuk zou staan. En vooral de kleur. Ja, het is echt niet goed te laten zien zo. Ik laat zo meteen wel even een plaatje zien ook van het model. Het heeft dus zeg maar aan de bovenkant heeft het zo met van die mouwtjes. Super leuk. En voor de rest is het gewoon een lange broek met ja, gewoon rechte pijpen. En het is een beetje zo'n ja, roze lila kleurtje. Echt super mooi kleurtje. En dan, ja, ik kan niet echt goed laten zien hoe die eruit ziet. Ik zal even het plaatje van het model laten zien. Kijk, zo ziet hij eruit en ik voel hem echt super gaaf. En zoals je kunt zien was hij dus €55,95. En ik ga hem zo meteen passen. Kijken of hij bij mij ook zo gaaf staat als bij de model. Dus die in een maatje 32. Omdat dat model had een maatje 34 aan en was 1,70. En ik ben maar 1,60. 1,58. En toen dacht ik, ja, ik neem maar gewoon 32. Anders is die echt mokerlang bij mij. En als laatste heb ik nog een jumpsuitje besteld. In de maat XXS. Omdat weer hetzelfde verhaal. Model 1,70 had een maatje XS aan. Dus zo kijk ik een beetje naar de maten. En die is super mooi zwart. Die is €61,95. Even kijken hoe die zit er. Dit is zeg maar een V-hals. En op de rug is die gekruist met van die bandjes. Sluit en kan je openen met een rit. Ik weet niet of je dat ziet, maar er zit een rit. En voor de rest heeft hij gewoon een hele lange broek. Die ga ik ook weer even passen. Die is dus €61,95. Maar met die kortingscode kan je gewoon, gaat er gewoon alsnog €12 van af. Bijna €13. Dat is gewoon super chill. Het pak ziet er zo uit. Oh, ze hebben nu een ander model. Het ziet er nu echt heel raar uit. Maar het pak ziet er dus zo uit. En ik ga nu alles even passen om te kijken hoe het staat. Ik ben echt super benieuwd. Oh, en bij dit pak trouwens. Zit dus... Er zit ijzerdraad in. Kijk, je hebt zeg maar ook zo'n plakrandje dat beter blijft zitten. Maar er zit ook ijzerdraad in. Oké. Ik hoop dat ik er nog uit kan halen. Volgens mij wel. Nou, ik ga het gewoon even passen. Oké, ik heb nu dat eerste pak aan. Maar zoals je ziet is die V-hals bizar laag. Hij komt gewoon echt oprecht bijna tot mijn navel. Je kan er dus geen BH onderaan. Althans... Ik vond dat gewoon niet mooi staan. Die bandjes hier, ik weet niet of je dat ziet, maar die zitten super los. Echt, zeg maar. En ik kan ook niet heel ver naar beneden strakker trekken, want dan gaat het hier ook weer naar beneden zitten. En hier lubbert het gewoon een beetje. Misschien heb ik gewoon iets te weinig tiet, dat kan ook. Maar het is voor de rest wel gewoon echt een heel erg mooi pak. Ik weet niet of je mijn voeten ook kan zien. Maar ik zal het even zo laten zien. Bij mijn benen loopt hij gewoon echt de perfecte lengte eigenlijk. Mooie schoenen eronder of zo. Ik vind voor de rest echt super mooi. Maar ik ga even kijken of mijn oma dit misschien kan innemen. Want dit is gewoon net even iets te groot. Voor de rest vind ik hem wel echt super mooi. En zo dat kruis op je rug vind ik ook echt heel erg mooi. En dat die rit ging eigenlijk super makkelijk open en dicht. En hij rekt lekker mee. En hij zit zeg maar hier bij je tijen heb je zo'n band zit. Ik weet niet of je dat ziet. Maar zit er zo'n band. Waardoor je zeg maar ook echt die tijen krijgt. Dat vind ik wel echt heel erg mooi. Dus ik ga nu even die andere passen. Oké, dit is het volgende pak. Ik weet niet of je het ziet, maar hij schijnt wel door. Het was super lastig om hem aan te krijgen. Want hier zo. Dit rekt wel, maar niet veel genoeg zeg maar. Maar ik, ja, het is me wel gelukt om hem aan te krijgen zoals je kan zien. Hij zit hier een beetje strak. Ik weet niet of dat aan mijn benen ligt of niet. Maar ik vind hem wel heel erg mooi. Ook die armen en zo. Hij schijnt dus wel door. Dat vind ik wel een beetje jammer. Maar als je dan huidskleurig ondergoed eronder aan zou nemen, kan dat wel. Ja, bij BH schijnt hij niet door. Want er zit natuurlijk een lapje overheen. Maar gewoon hieronder. Voor de rest vind ik deze echt super mooi. Zo zie je hem nog even wat beter misschien. Kijk, zie je nu zie je dat hij heel erg doorschijnt. Broek is ook precies lang genoeg eigenlijk voor mij. Ik ben wel heel erg blij dat ik deze maat heb besteld. Want ja, hij is wel gewoon heel erg leuk. Ik heb die top ook gepast. Deze. Die past gewoon. Dus dat is heel erg chill.
En waar is het badpak gebleven? Oh, hier. Een badpak heb ik ook gepast. Hij zat een beetje los bij mijn schouders. Maar dat kan je dus aantrekken met die touwtje. Alleen ik ben nu alleen thuis, dus ik heb even niemand die dat voor mij kan doen. En voor de rest zat hij gewoon echt heel erg mooi. Maar ja, ik weet niet. Ik vind het niet heel erg chill om half naakt erop te staan. Dus ja, maar hij zit gewoon echt heel erg mooi. Misschien dat ik hem in de vakantie aandoe met een foto op Instagram. Dus dan kan je hem daar wel zien. Maar ja, ik weet niet. Mezelf filmen in badpak vind ik net even. Ik weet ook nog niet hoe ik dat met vakantie ga doen. Want daar loop ik natuurlijk 24/7 in een bikini of zo. Dus moet ik even kijken. Maar ja, deze vind ik in ieder geval heel erg leuk. En dat broekpak ook, die ander. Alleen een beetje jammer dat hij hier te groot is. Maar ik ga gewoon aan mijn oma vragen of ze die wat kleiner kan maken. Maar ik ben er wel echt super blij mee. Misschien dat ik deze vanavond wel aan doe naar die verjaardag. Maar ik heb geen huidskleurig ondergoed. Dus dan schijnt alles door. Dat is een beetje jammer. Oh, en hij moet gestreken worden. En ik kan niet strijken. Slim. Oké, ik heb de items even aan een hangertje gehangen. Misschien zie je het dan iets beter. Dit is dat badpak. Hij heeft echt een hele diepe V-hals. En hij is zeg maar heel hoog uitgesneden. En op de rug. Dat zie je nu denk ik wel ietsjes beter. En op de rug is hij zeg maar zo gekruist. En dat zit echt super mooi. En het broekje zit een beetje zeg maar in je billen zo. Dus dat vind ik ook heel erg mooi. En ja, die kleur is gewoon echt bizar mooi. Ik ga hem even proberen in het licht te laten zien. Het is echt zo'n groenachtige kleur. Hij glimt een beetje. Hij doet me heel erg denken aan die gooseberry badpakken. Dus die. Ik heb hem nu een klein beetje klaargemaakt. Ik heb even mijn make-up opnieuw gedaan. Mijn haar ga ik zo meteen bij Char doen. En mijn omkleden ook. Dan gaan we naar de verjaardag van India. Die is 15 geworden. Die ken ik eigenlijk door Julia. Julia is vriendinnetje van mij. En India is haar schoonzusje. Dus daar gaan we naartoe. Daarna gaan we naar Klaas, dat is een vriend. En daarna gaan we uit in de Westwood. Dus dat is heel erg gezellig. En Eep komt ook. Ik heb Eep zo lang niet meer gezien. Ik heb haar echt gemist. Nou, ik mis haar nog steeds. Maar ik zie haar vanavond weer super gezellig. En ik weet nog niet echt wat ik aan ga doen. Dat zie ik zo meteen wel. Maar ik ga hem even verder klaarmaken. Oké, ik heb mijn haar overgedaan. Ik had gezegd dat ik minder wilde gaan stylen. Maar uiteindelijk heb ik het nu toch weer gesteld. Ik moet echt ermee gaan kappen, want ik doe het echt veel te veel. Maar ik kan mezelf gewoon niet aan die belofte houden met feestjes. Maar in de zomervakantie ga ik het sowieso niet stylen op vakantie en zo. Dus ja. Maar krullen is gewoon heel erg irritant. Dus als je uitgaat en je gaat zweten, ga je krullen echt zo staan. En dat is gewoon heel erg irritant. En stijlhaar blijft gewoon stijl. Dus. Maar ik ga nu naar Short toe. Ik heb even mijn spullen gepakt. Want vanavond slaap ik bij Milan. En vanuit daar ga ik morgen naar mijn werk. Ik moet morgen werken. Van 12 tot 4. En ik neem niet mijn camera mee vanavond. Omdat hij is best groot. En ik neem ook geen tasje mee, denk ik. Dus ik neem mijn camera niet mee. Maar als ik vlog, dan zal het met mijn telefoon zijn. Ik ga proberen wat dingetjes te filmen. Dat is wel leuk. Maar dan weten jullie dat dat met mijn telefoon is en niet met mijn camera. Dus misschien dat beeld en geluid iets anders kan zijn. Vorige week toen ik ging tanken met Char, mijn band ging oppompen, filmde ik ook met mijn telefoon. En toen merkte ik wel een beetje verschil, vond ik. Maar dan weten jullie dat, want ik ga nu naar Char toe. En ik laat mijn camera thuis. En ik zie jullie morgen. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag zondag. Vaderdag. Super leuk. We hebben vanmorgen lekker ontbeten. Cadeautje gegeven aan mijn vader. En ik heb net de video opgenomen voor Decennio. Die komt namelijk voor jullie morgen online. Dinsdag de 19e. Dus als je benieuwd bent hoe mijn muur er nu uitziet, moet je vooral die video kijken. En ik moet proberen het nu niet te laten zien. Maar ik ben echt super dom geweest. Maar het zien jullie wel in die video. Waarom? Ik denk dat ik gewoon gelijk de week vol ga afsluiten. Vrijdag was super gezellig. We waren eerst naar India, de verjaardag. Daarna naar Klaas. Daarna naar de Webo. Was super gezellig met iedereen. Was echt heel erg leuk. Gisteren heb ik niks meer gefilmd. Ik heb gewoon gewerkt. Toen ik thuis kwam, ja, ik ging proberen te leren. Ging op zich wel. Ik ga nu ook weer leren. Ik heb morgen een toets voor AVP. En ik ga daar even de weekvlog bewerken. En die Decennio video's, zodat ik hem gewoon gelijk kan inplannen. En de weekvlog is echt wel super lang geworden volgens mij. Dus ik ga hem hierbij lekker afsluiten. Ik ga vandaag niks meer doen. Vanavond ga ik bij Miu slapen, voor de rest niks. Maar ik hoop dat jullie het een hele leuke weekvlog vonden. Ben je benieuwd naar de video van Decennio, moet je zeker morgen kijken. Om 4 uur komt die online. En een hele leuke kortingscode ook zit erbij. Dus ik zou ook even zeker mijn Instagram in de gaten houden daarvoor. De Naked kortingscode komt donderdag online op mijn Instagram. Stond ook al bij dat stukje. Maar dat heb ik zo met Naked afgesproken. Dus vandaar dat ik het niet al in deze video kan zeggen. Sorry daarvoor, maar donderdag komt de kortingscode daarvoor.
En ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze weekvlog. En tot de volgende weekvlog. Doei doei!